Ah, hier is ze, de platte ze. Heeft de mama zakcentjes mij gegeven? Je zou toch niet willen dat mijn beste maat zonder cheffen komt te zitten, hè? Nee, sorry, vergeten. Dat is nou toch alle droog hetzelfde spelletje met jou, mot. Je weet dat dat niet kan blijven duren, hè? Hé, hey, mannen, hij gaat weer niet bij, hè? Misschien moet hij zijn brilletje nog eens afpakken, dat is grappig. Hij ziet hem niks meer. Ja, dat is kei grappig. Ticketje of abonnement, alstublieft. Oh, ja, sorry meneer, ik ben dat op mijn salontoffelke vergeten. Het is juist, ik heb nogal veel aan mijn hoofd de laatste tijd met ja, nieuw werk te zoeken en zo. Ja, dat is een boete, hè, maat? Dat is godverdomme altijd hetzelfde spelletje. Je weet dat dat niet kan blijven duren, hè? Meneer, allee, dat is de eerste keer dat ik mijn abonnement vergeet te zien. Ik kan die boete nu echt niet gebruiken. Mijn zoontje wou zo graag op zomerkamp gaan volgende maand en ik heb nog onbetaalde facturen en zo. Hey, ik zal ze biedt dat brilletje eens afpakken, hè? Hey, hoeveel gewicht kun je gaan benchpressen? Huh? Ik vaar wel dubbelgelijke klapstoeltje, jong. Met gemak. Sorry meneer, maar ik vind dit niet echt professioneel. Ga jij tegen mijn zoontje zeggen dat hij geen zakgeld meer krijgt omdat de meneer van de bus mij een boete gegeven heeft? Oké, dat is de grens. Ik schrijf nu direct een boete uit? Hoe kun je nu zoiets zeggen tegen mij? Jij gaat serieus mogen betalen, ze vriend. Sorry jongen, het was ofwel goed eten ofwel die boete betalen. Dat is niet erg, papa. Ik ben blij dat ik hier bij u ben. En op zomerkamp he, ga ik toch barbecuen. En schuif nu godverdomme door, want mijn puree wordt koud. Allee, godverdomme, is het weer zover? Dat is nou toch alle dagen hetzelfde spelletje, hè? Kan dat toch niet blijven duren, hè? Schuift godverdomme allemaal eens door! Want mijn puree wordt koud.